5 mei 2014. Nederland viert de vrijheid. Dit jaar een speciale bevrijdingsdag in Pelamaas, want de Limburgse start van Bevrijdingsdag vindt in Panningen plaats. Freedom, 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 freedom. Dit is de dag dat we voor eeuwig vieren dat we weer door de wolken kunnen zwieren. Of op een minuscuul olijfboomtakje kunnen zitten, om met gevouwen vleugels in de zachte zon te pitten. We nemen het ervan vandaag, van de vrijheid en het leven. En morgen weer, en morgen weer, en morgen gaan we geven. En dan gaan de burgemeester en de gouverneur samen dat bevrijdingsvuur ontsteken. Daar gaat hij. Ja, het bevrijdingsvuur is ontstoken. Een applaus. Freedom, freedom. Het is natuurlijk geen traditie, maar laten we hopen dat met de wijze waarop we vandaag proberen om met elkaar 5 mei te vieren, dat dat de start is van een mooie, nieuwe traditie voor onze gemeente. Want wij moeten blijven herdenken en we moeten vieren met elkaar. 4 mei, dan is het stil en 5 mei maken we feest. Het zou jammer zijn als we de traditie van 5 mei zouden laten verworden tot een feest, ik zeg het maar even populair, voor alleen een aantal bobo's die bij elkaar komen op een ochtend om naar toespraken te luisteren. Het zou zo mooi zijn als gemeenten in staat zijn en ook van plan zijn om dat feest wat breder te maken en ook de bevolking mee te laten participeren in die feestelijke herdenking die 5 mei eigenlijk zou moeten zijn. En Pelamaas is erin geslaagd, ik heb het programma gezien, ik zie ook hier wat hier is opgebouwd. Pelamaas is erin geslaagd om er inderdaad een groter feest van te maken. Daarmee complimenteer ik burgemeester Delissen en haar team. En ik wil graag iedereen hier in Pelamaas en alle bezoekers van buiten oproepen om vandaag in deze feestelijkheden deel te nemen, daaraan te participeren en er nog een hele mooie dag van te maken. Den koning van Hispanje heb ik altijd geëerd. Ja, goed zo. Goed gedaan. En een hele fijne dag nog allemaal. Dames en heren, de bevrijding. Het is nu bijna 70 jaar geleden dat Nederland werd verlost van de Duitse bezetters. Wij konden weer leven in vrijheid. De viering van 5 mei werd daarna jaarlijks een mooie traditie. Een feest van mensen die eens per jaar, na de stilte van 4 mei, oprecht blij zijn met hun vrijheid. Maar nu, zoveel jaar later, is het allemaal wat anders, die 5 mei. Want ja, de oorlog is voor ons allen zo lang geleden. Voor ons wel, dames en heren. Maar wereldwijd ondervinden miljoenen mensen nog iedere dag oorlog en alle ellende die daarvan het gevolg is. Maar laten wij ook onze ogen niet sluiten voor de onrust in Rusland en de Oekraïne. Wie kan zeggen wat de inwoners en ons daar nog en hier nog te wachten staat? De geschiedenis leert ons wat we niet van de geschiedenis leren. Dat zei Desmond Tutu. Hier bij ons zijn er nog maar weinig mensen die de oorlog aan den lijve hebben ondervonden. Een bezetting kunnen we ons al helemaal niet meer voorstellen. En laten we eerlijk zijn, wij vinden vrijheid eigenlijk vanzelfsprekend. Maar zo gemakkelijk komen we er wat mij betreft niet vanaf vandaag. Echte vrijheid is namelijk veel meer dan niet gevangen zitten of niet bezet zijn door een vijandig leger. Vrijheid is meer dan bewegingsvrijheid. Het is ook meer dan alleen maar wettelijke vrijheid, zoals een vrije pers of een verbod op discriminatie. Dat soort wetten, dat is alleen maar een kader. En wij moeten zelf dat kader invullen. In onze omgang met elkaar, in onze straat, buurt, dorp of stad. Mensen voelen zich niet vrij als ze worden uitgesloten. Als je wordt uitgesloten omdat je anders bent, ben je niet vrij om jezelf te zijn.
met je eigen eigenschappen en overtuigingen. De echte vrije samenleving gaat dan aan je voorbij. En ik hoop, en ik spreek ook hier de wens uit, dat we er samen vandaag een hele gedenkwaardige dag van gaan maken. Dank je wel en geniet ervan. Bevrijd. Bevrijding is geen druppel op de plaat, geen vluchtelingentent of noodveldbed. Het is het grootste wat je aan een land kunt geven. Een land dat het zonder hulp niet had gered. Het is en blijft een weergaloze daad. Dus loof de allies, zegen ons verzet. Het is door hen dat wij in vrijheid leven. Zij zorgden voor de chute in het sonnet. Dus vier vandaag de kans die men ons gaf om zelf weer aan het roer te kunnen staan. Niet langer lijdzaam leed te moeten lijden. Maar vrijheid is iets anders dan vrijaf. We moeten blijven doen wat eerder is gedaan. We zijn bevrijd. We kunnen ook bevrijden. Dank u.
voorstellen. Julie Brusselers Drucker. Geboortedatum 14 december 1917. Tot 1942 woonde ik in Meppel met mijn ouders en jongste broertje. Wegens dreigend ontslag vanwege mijn Joodse afkomst vertrok ik in 1942 naar Amsterdam. Daar trok ik in bij de familie Spier, waar ik licht huishoudelijk werk verrichtte. Mijn ouders en broertje bleven in Meppel. Later bleek dat ze zijn gedeporteerd en niet meer zijn teruggekomen. In 1942 werd de familie Spier ook opgepakt en overgebracht naar het kamp Barneveld. Ik was niet thuis. Ik heb me toen aangemeld als leerling-verpleegster bij het Nederlands-Israëlisch ziekenhuis in Amsterdam. Op 3 juli 1943 werd het ziekenhuis leeggehaald en ik zou gedeporteerd worden. Ik werd naar de Hollandse Schouwburg gebracht en op de trein gezet. Ik ben kunnen vluchten en ben teruggegaan naar het ziekenhuis. De SD kwam terug om mij te zoeken. Na een paar dagen stonden ze voor de deur om mij op te halen. Ik kon me verstoppen in een lijkenlift, waar ik tot de volgende ochtend 6 uur in heb gezeten. Was getekend door Julie Drucker. Nol staarde naar de krantenkop. Polen nemen onze banen over. Hij dacht aan zijn zoon Henk. Na zijn ontslag werden er Polen ingehuurd en reed de vrachtwagen 24 uur per dag. Nol zuchtte. Tja, die Polen waren een stuk goedkoper en werkten het liefst zo lang mogelijk. Henk wilde altijd om 5 uur thuis zijn, zodat hij samen met zijn gezin kon eten. Opeens hoorde Nol een tik tegen het raam. Hij schrok en keek naar buiten. Wat leuk, zijn kleinzoon was er. Een waterig zonnetje bescheen Max's vrolijke gezicht. Goh, Nol had niet eens gemerkt dat het was gestopt met regenen. Ineens had hij zin om naar buiten te gaan. Even op andere gedachten komen. Hij moest eens stoppen met dat gepieker over Henk. Misschien wilde Max wel een stuk met hem wandelen. Dat was goed voor zijn oude lijf. Hij schopte zijn geruite sloffen uit en kwam overeind uit de diepe leunstoel. Oh, wat was hij stijf. Nol ging de paar treden naar het opkamertje op, liep door de smalle gang en opende de buitendeur. Het rook altijd zo lekker als het geregend had. Kijk, riep Max, ik zie de regenboog. Nol zag hem ook. De regenboog begon in een boom en eindigde midden op straat. De kleuren glinsterden in de lucht. En Nol voelde tranen opkomen. Hij wilde er niet aan denken, maar toch zag hij de regenboog van toen weer voor zich. Het was zomer. Hij was in de tuin aan het knikkeren met zijn buurmeisje Jans. Hij had net een knikker gewonnen, een hele mooie. Het was logisch, want Jans had alleen maar mooie spullen. Ze droeg altijd spijltjes in haar haren en glanzende kralen op haar jurk. Op haar ster had ze op elke punt een zwarte kraal geregen. Opeens kwam ome Grat de straat inlopen. Naast hem liep een vrouw. Haar blonde haren waren strak naar achteren gekamd en met saaie grijze spijltjes vastgezet. Nols moeder rende naar buiten. Oh, wat leuk! Is dat nou je vriendin? Ome Grat, een vriendin, dacht Nol verbaasd. Ach ja, zal wel. Hij raapte de glanzende knikker op en stopte hem in zijn zak. En Jans stootte hem aan. Kijk, een regenboog wees ze. En Nol keek. De regenboog paste bij Jans. Kleurig, glanzend en stralend. Hij lachte. Goed, waarde collega. Enige tijd geleden met je even contact opgenomen. Ook wij hebben vorig jaar te horen gekregen, het zou aardig zijn als jullie ook weer een gemeente uitzoeken waar het festival georganiseerd kan worden. Ik vond het ook wel aardig als we beginnen in Zuid en eindigen in Noord. Dus toen dacht ik, nou laat ik eens even contact opnemen met collega Gillissen uit Venray. Of jullie bereid zouden zijn om het feest volgend jaar te organiseren. Een bijzonder feest, dames en heren, want dan is het 70 jaar geleden dat de oorlog geëindigd is en dat we ook speciaal aandacht geven aan bevrijdingsfeest. Dus Hans, bij deze, voor jou het stokje, het estafettestokje. Maak er ook volgend jaar een fantastisch mooi festijn van. En dank voor de aanwezigheid. En in Venray komt het altijd goed. Ja. Ja, mijn lieve en waardige collega Wilma Delissen. Het is voor de gemeente Venray een erg grote eer
om volgend jaar de bevrijdingsfeesten in Limburg te mogen organiseren en inhoud geven. We zijn zeker geïnspireerd door wat we vandaag gezien hebben. Een hele authentieke Peel- en Maase aanpak van de bevrijdingsfeesten. Ik vond het heel erg ontroerend en heel erg aangrijpend om te zien hoe jullie dat hebben inhoud gegeven. Grote complimenten daarvoor. En wij zullen proberen waardige opvolgers te worden volgend jaar in Venray. Dankjewel en ook heel erg hartelijk bedankt voor de fijne gastvrijheid die we hier hebben mogen genieten. Complimenten.